Vandaag begin ik met de glimlach. Zorg dat je vandaag binnen of buiten de kerk je glimlach aan iemand geeft. Want dat kan iemands dag helemaal goed maken. Een goede morgen. Het is weer zondag. Ik ben Miguelia en ik neem je mee door de mededelingen. Ben je voor het eerst? Loop na de dienst langs de I Am New Corner. We ontmoeten je graag en hebben een presentje van het huis voor je. Haak je voor het eerst aan via livestream? Leuk dat je er bent. Via lsm.nl/welkom kun je je gegevens invullen en dan komt er ook een presentje jouw kant op. Esther vertelde het al in de vorige Church News. Maar nog een laatste reminder voor de jeugd van 55+. 18 oktober staat er Sporten met Virginia op het programma. Kom in beweging, trek iets sportiefs aan en dan gaan we de spieren lekker losgooien. We starten om 10 uur. En teens, ook jullie gaan 21 oktober sporten, maar dan in Sporthal Olympia. Het verzamelpunt is om 7:30 in de Dome en rond 10:15 ben je hier ook weer terug. Kom van tevoren in je sportkleding, want dat scheelt tijd. Heb je nog vragen of wil je meer weten? Stuur ons dan nog even een DM op Insta. 23 oktober dragen we onze newborn parels op. Een bijzonder en natuurlijk ook leuk moment. Laat jij jouw kind opdragen, dan is er na de dienst een speciale dedication fotoboot waar je dit bijzondere moment kunt vastleggen. De boot is een uurtje open na de dienst. Zorg dus dat je op tijd langs gaat. 12 november is er een huwelijksseminar. Een dag in het teken van het Love Team. En iets wat je wilt verbeteren of onderhouden, daar moet je natuurlijk actief mee bezig zijn. Wordt opgebouwd, geïnspireerd en ook bevestigd. Een volle dag met één hoofdseminar door Apostel. Een bewust moment van gebed, want gebed is key. Connect met andere koppels, geniet van een heerlijke lunch en diner in stijl en meer. Geef je op via lsm.nl/events en don't miss out on your day out. Kerst komt eraan! Duurt nog even, maar voordat je het weet is het zover. Daarom hebben we alvast op lsm.nl/events de kerstagenda online gezet. Dit was Church News. Vergeet je glimlach niet, een fijne zondag en tot volgende week!